Die Frenti Rutu Dorobaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga di Frenti Rutu famiri. Die Frenti Rutu familie, Bas Berg en Friend Nanga Warimbo Crioro in loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. Je wasabi van Atoridis en Gomorovara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Bahayu Karta no! Mama Horbaka Juno. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Odo di Bradangasa, jauh de Baka Kulturu TV, speciaal voor jou. En natuurlijk, te de nou pressie, nou, we bar alles maar wan sweet hodi. Iedereen wan bombi jodi. En ja, wel ook vandaag zitten we met Beta. Beta, hoe gaat het mee? Rustig. Alvast de kijkers van Kulturu TV en de gehele Surinaamse gemeenschap. Je baarde allemaal odi, ja toch, wan sting. En ja, oesdong hè, als dobes dong hè, ook iets van zo droevig bericht of wat droevig. Assembleelid en oud-minister van Justitie. Edward Belfort is heen gegaan en ja, we wensen de gehele Surinaamse bevolking sterkte, gecondoleerd, de nabestaanden, de partijgenoten en alle collega's in de politieke arena. Toch heel veel sterkte toe. En ja, wie er niet mee eens is of wie er niet eens is, maar hij is en blijft. En hij was een van de weinige sprekers die right to the point ging en die altijd ook recht door zee ging om te zeggen hoe de dingen zijn. Dus ja, nogmaals sterkte en gecondoleerd allemaal. Ook namens Kulturu TV natuurlijk, we wensen alles maar heel veel sterkte, nabestaanden. De hele bevolking van Suriname, echt vanuit de grond van ons hart, heel veel sterkte. Want het was iemand die ook vaak voor de camera was van Kulturu TV. En die man stond klaar om zijn zegje te doen. Hij was er als je hem nodig had. Ja, Suriname is een heel sterk iemand kwijtgeraakt. Maar goed, laten we hopen dat waar hij nu is, dat hij zijn rust mag vinden. Namens Kulturu TV, heel veel sterkte aan een ieder. Ai, Beta. Hoe gaat het? Long time? Nou, rustig, ja. We doen ons best, Isabi toch? We doen alle moeite. Ja, we kunnen niet stilzitten, we werken, we studeren. En ja. Ja, als ik naar je kijk en ik ken jou als een man economie, misschien dat trangen te passen dat die. Toen ken ik je, toen heb ik je leren kennen als iemand die de cijfers Suriname, dan kan je me mooie dingen vertellen. Soms, je weet van tevoren van, als dat niet boeien, maar weet je, hoe gaat het nu als je de ontwikkelingen zo een beetje volgt? Om eerlijk te zijn, de afgelopen week of afgelopen 2 weken waren 2 drukke weken. En ja, dan ben ik bij dit toe in Brokobana, Brokobaskita. Toch maar, om eerlijk te zijn, ik heb wel gezien als ik ben gaan scrollen op Facebook. Ik was een beetje aan het scrollen op Facebook. En ik heb gezien dat de eurokoers is gestegen. Dus dat wil zeggen, de SRD is nog minder in waarde gaan dalen, toch? En ja, het is sowieso geen goed nieuws. Maar ja, om het zo aan te geven, kijk, om het een beetje professioneel te houden, economisch. Zolang je ziet dat de koers aan het stijgen is, dat wil zeggen, er vindt inflatie plaats, er is
de prijzen gaan dan automatisch ook stijgen en een geheel kettingeffect dat daaraan verbonden is, kan ervoor zorgen dat er, het is slecht, het is negatief. Het kan nooit goed zijn, het is altijd negatief, om het zo uit te drukken. Maar waar zou het aan kunnen liggen dat het juist nu weer omhoog gaat? Want die Barica, jongen, verkiezingen komen eraan, ze zullen er alles aan doen dat aan bevolking kan boom. Maar wat zou een reden kunnen zijn? Zou het ook iets te maken kunnen hebben? Want je ziet dat Amerika nu, Trump toch? Ja, toch, Trump. Trump is nou bezig, zelf Nederland, hij biedt dat jongen. Er is een handelsoorlog. En Suriname moet veel kopen uit het buitenland. Dat is een importland. Zal Suriname daarvan iets merken, denk je? Sowieso, om rechtstreeks antwoord te geven op jouw vraag, dat als Suriname er wel iets van zal merken, dat is helemaal zo, dat Suriname wel iets van zal merken, omdat over Trump wil ik het nog niet hebben. Trump wil een handelsoorlog blijkbaar en hij wil sowieso recessie. En Suriname is een importland. We produceren weinig tot bijna niets, toch? Dat nodig is als eerste levensbehoefte van de mens, toch? En de meeste goederen van ons zijn geïmporteerd en Amerika is onze grootste handelspartner, toch? En de koers die is ook aan het stijgen in Suriname, dat we zeggen onze munteenheid daalt in waarde. Dus sowieso zullen de prijzen nog verder stijgen. En dan wil ik het nog niet hebben over de bijkomende zaken. Praat maar over werkloosheid, praat maar over armoede, praat maar over alle bijkomende zaken, toch? Je hebt me ook de vraag gesteld waarom precies het is verkiezingstijd en waarom de regering zou juist in feite normaal gesproken om populistisch over te komen moeite moeten doen om de koers juist een beetje te stabiliseren, toch? Maar integendeel gebeurt dat niet. Nou, kijk, vanaf het begin heeft deze president, vanaf zijn aantreden, heeft hij ook aangegeven, hij had het laatst ook aangegeven op een, ik weet niet als het een VAP-meeting was, dat hij het systeem van zwevende wisselkoersen hanteert. Dat wil zeggen, hij heeft geen stabiele wisselkoers. Dus als de vraag vandaag groot is naar de US-dollar, kan de koers vandaag 80 zijn. Als het morgen heel laag is de vraag, kan de koers dan 50 zijn. Dus hij heeft geen grip op de koers. Hij bepaalt de koers niet. De koers wordt nog steeds bepaald door vraag en aanbod. Hij gebruikt het systeem van vrije wisselkoersen, waaronder zwevende wisselkoersen. Dus dat is puur economisch gezien. Dat is wat deze president hanteert. Dat is zijn beleid. En blijkbaar is er een vraag naar valuta. Om het zo uit te drukken, simpel. Dus de koers die is aan het stijgen. Maar ook heb je dus het speculatiesysteem. Mensen die aan het speculeren zijn en proberen te vluchten in US-dollars ook. Toch? Want het is verkiezingstijd. Er kan van alles gebeuren. Het is een beetje onrustig. Dus en men zegt ook in troebel water is het heel veel vissen vangen. Dus men probeert er van alles aan om te vluchten in valuta als het ware. Om het zo een beetje uit te drukken. Valuta hebben we nodig in Suriname. Klopt. Want je ziet het en we kopen spullen. Hoe krijgen we ook valuta in het land te exporteren? Juist. En als we dat niet doen? Kijk, valuta moet je verdienen. Als het ware. Kijk, Suriname, we hebben altijd kunstmatig valuta het land binnengekregen. Kunstmatig wil zeggen door toeristen, mensen. Als wij bijvoorbeeld eens op vakantie zouden gaan, gaan we met onze valuta. We gaan onze valuta omwisselen naar Surinaamse dollars. En zo komen valuta het land binnen. We doen ook aan export. Denk maar aan export van ons goud. We doen export van een beetje aardolie en een beetje. In het verleden hadden we ook nog bauxiet. Denk maar nog meer wat we exporteren allemaal. Toch, maar wij hebben een handelstekort. En het handelstekort die wij hebben is, wij importeren meer. Toch? Wij importeren meer dan dat we exporteren. Dus de vraag naar valuta voor onze ondernemers in Suriname, die is altijd groot. Want je hebt valuta nodig om de producten in het buitenland aan te schaffen. Toch? Dus altijd is er een grotere vraag naar valuta, toch, dan het aanbod van valuta. Dus waardoor er altijd ook een systematische druk is op de wisselkoers van ons land. Ja, dus dat is het gewoon tot nu toe. En als regeringen komen, regeringen gaan. De ene doet wel moeite, de ene doet minder moeite, maar
Zolang wij niet meer gaan produceren en om te kunnen afzetten in het buitenland, om zaken te kunnen doen in het buitenland, dan gaat er nog steeds een grotere vraag zijn dan het aanbod van valuta is 1. 2. Dat hoeft ook niet het probleem te zijn, per se. We kunnen ook zeggen van, hey, weet je, we gaan de gehele economie, de SRD wordt de nationale munteenheid. Dat is het ook nog steeds bij wet. Maar dat we elke valutarekening van ieder gaan verbannen. Like van ons in Holland bijvoorbeeld hebben we allemaal een eurorekening. We hebben geen US dollar rekening ergens en een Surinaamse dollar rekening ook nog. Nee, iedereen heeft een eurorekening. Dat wil zeggen, ook als zo iemand vanuit Amerika of van waaruit van de wereld geld voor jou overmaken op jouw bankrekening hier, je zou het gewoon ontvangen in euro's, want het zou automatisch door de bank omgerekend worden in euro's. Toch? Dus we hebben geen vraag naar dollars. Als we dollars willen hebben, dan moeten we die gaan kopen bij de Cambio. En dan weet je, daar komt BTW bij kijken. Toch? Er komt BTW bij kijken, er komt de wisselkoers bij kijken. Dus er is een bepaald systeem. Al dit soort dingen, toch, kunnen er naartoe leiden dat er minder lucht is in het systeem en dat er ook minder druk is op de wisselkoers van ons land. Maar ik weet niet, als onze regeringen en onze adviseurs, waaronder de minister van Financiën, de centrale bank en alle andere actoren en NGO's daaromheen, als ze kunnen kijken naar een middenweg, zodat het koersproblematiek wel uiteindelijk aangepakt kan worden. Oké, duidelijk, heel duidelijk zelfs. Want wij hebben dus euro's nodig, want je weet, sommige dingen staan ook in euro's aangegeven daar in Suriname. Hè? Dus als je bepaalde dingen wil doen, moet ik gewoon Amerika. Juist. Dus dan moet je je ticket in euro's, dollars betalen. Juist. Is dat gunstig voor het land? Het is niet goed voor het land, want je werkt, je verdient SRD. Dan moet je eerst naar de Cambio go bij Dalla en dan kan je je ticket kopen. Ben je bekend hiermee? Ja toch, ik denk dat we allemaal zo'n beetje bekend mee zijn. In Suriname bijvoorbeeld de automarkten en de kleine markten, zij gebruiken meer dollars. En de huizenmarkten, de onroerende goederen en de markten, zij maken meer gebruik van euro's. En in feite, kijk, het mag niet zo zijn dat je woont in een land, toch, waar de SRD, de nationale munteenheid is. Toch? Dat ook wettelijk aanvaard is geworden, dat algemeen aanvaard is geworden en wettelijk, dat is bij wet vastgelegd. Maar dat we mensen toch zien adverteren in euro's en in US dollars. En als je gaat in bepaalde winkels, zie je gewoon dat de prijzen in US dollars zijn. Hoe kan dat? Hoe kan dat? Dat kan niet. Kijk, ik ben zo vaak naar Guyana geweest in mijn leven. En ik heb daar gezien, 1 Amerikaanse dollar is 200 Guyanese dollars. Maar wanneer je gaat naar die automarkten bijvoorbeeld in Guyana, zie je die prijzen gewoon 200.000, 1 miljoen. Het zijn gewoon Guyanese dollars. Toch? Als je meer liefde gaat hebben en het nationalistisch gevoel ook zou hebben en je alles in SRD uitdrukt, alhoewel we weten dat we nog steeds vanuit de dollar werken, omgerekend naar Surinaamse valuta, toch, maar dat we alles gewoon in SRD uitdrukken, alle prijzen, dan denk ik dat de vlucht in valuta minder gaat worden. En het is wel een beetje, zeg maar, om het plat uit te drukken, wreed, maar het is altijd goed om soms moet je spijkers met koppen slaan. Laten we alle valutarekeningen verbannen. Laten we het zo hebben dat alleen de centrale bank, dat je alleen valuta kan kopen bij de commerciële banken of bij de geldscheppende banken. En dat zeg maar, iedereen heeft gewoon een SRD-rekening en geen valutarekening. Ga je zelf het verschil kunnen proberen te zien. Ja man. Weet je wat de koers is op dit moment? Als ik het goed heb, zag ik laatst dat de koers bij de Finabank, hou me ten goede, er ging een foto voorbij toen ik aan het scrollen was op Facebook, dat de verkoopkoers of de aankoopkoers bij de Finabank ongeveer 40 en 41 is. Ja man. Dat is hoog. Dat is heel hoog. Dat is heel hoog. En als we het ook nog vanuit een politieke invalshoek willen bekijken, dat is niet wat de president, de huidige president, toenmalig was hij nog DNA-lid, toch? Is niet wat hij had beloofd in zijn 200 dagen plan. Is niet wat hij had beloofd. Hij had een strategie om de koers terug te brengen naar 7. Dat is wat hij had beloofd. Maar blijkbaar achteraf, om het zo uit te drukken, is het gewoon
gebakken lucht. Dus ja, is niet wat men had beloofd. Maar toen hij aantrad, hoeveel was de koers? Weet je ongeveer? Toen hij aantrad was de koers ongeveer 11 of 12. Dat was bij de banken. En daarna is het gegaan naar 20, 25. Hij heeft het gewoon gedevalueerd. Dus het is nou 40? Ja, het is nou 40 plus. Ah. Ja, man. Want ik kan me herinneren dat Amani schreef aan dit ook bijvoorbeeld dat je mij voorspellen nu dat ik zo gewoon die naar 40 en dat is lang geleden. Ja, Belfort nu Wijlen, lid Belfort. Toch mogen zijn ziel in vrede rusten, toch? Ja, hij had het ook voorspeld en om eerlijk te zijn, het is een beetje teleurstellend. Het is triest, want kijk, ik ga eerlijk zijn als monetaire econoom. De monetaire zijde, het is altijd makkelijk, gelooft u mij. Het is altijd makkelijk om te zeggen wanneer je geen geld hebt, dat je geld gaat lenen. Is altijd makkelijk. Geld lenen is makkelijk. We zijn een rijk land. We hebben genoeg natuurlijke natural resources. We hebben aardolie, we hebben aardgas, we hebben goud, we hebben bauxiet, we hebben steenslag, we hebben van alles en nog wat. We hebben water. Binnenkort zetten we onze eigen waterdistributiecentrum op weer, dat we rivierwater gaan zuiveren. Dus we hebben genoeg natural resources die wij kunnen aanbieden, toch, aan het buitenland, waardoor we makkelijke leningen kunnen krijgen, want het buitenland ziet de potentie van Suriname. Maar uiteindelijk, wat gebeurt er? Onze leiders, onze regeringsleiders, zij kiezen ervoor, gewoon voor de makkelijkste weg. We gaan geld lenen. En wat ik ook jammer vind, dat er een minister van Financiën is, toch? En niet hij direct, maar zijn voorganger. Zijn voorganger was volgens mij Agai Bersing, minister Agai Bersing. Die heeft het nog makkelijker gedaan. Oké, er is een tekort aan biljetten en muntbiljetten in de pinautomaten. Oké, we gaan gewoon grotere biljetten drukken van 200 en 500. Is toch ondoordacht. Dat geeft gewoon inflatie aan. Dat geeft gewoon devaluatie aan. Dat geeft gewoon waardevermindering aan. Dus ik vraag me af, met welke achterliggende gedachten, op welk economisch advies heb jij gerekend en heb je deze handeling doorgedrukt? Integendeel kan je werken aan het fiscaal beleid van het land, vind ik. Je kan werken aan het fiscaal beleid. Fiscaal beleid wil zeggen, we gaan wetten aannemen, we gaan vermogensbelasting invoeren, we gaan de wegenbelasting, jullie hadden bij de vorige regering heel veel te klagen over de wegenbelasting. We gaan die wet herzien, we gaan het proberen te reguleren en ordenen. Toch laten we het aanpakken. Toch? Dat zijn dingen, als je dat soort dingen had gedaan, dan denk ik dat je toch wel wat minder druk zou hebben op de wisselkoers. Maar dat is niet gebeurd, helaas. Helaas, dat is jammer. Even kijken, de verkiezingen komen eraan. Het volk. Wat zou het volk nu moeten doen? Want natuurlijk, we willen het beter hebben, economisch gezien. De mensen komen niet uit. Als jij de president zou zijn, hè? Gewoon een vraag hoor, tussenin. Wat zou jij doen om te kunnen zeggen van, jongen, het volk heeft het niet zo goed. Wat zou je doen? Nou, kijk, als president, als ik zou zeggen nu, het volk heeft het niet zo breed, het volk heeft het moeilijk genoeg. Ik zou misschien dan zeggen van, kijk, ik ga wat belastinginmindering laten inminderen. Ik ga dus belastingverlagende dingen doen, dus meer fiscaal beleid. Of ik ga pakketten uitdelen, zou men zeggen. Het zijn populistische handelingen die ik doe, want het is verkiezingstijd en ik wil zetelwinst behalen, dus ik ga populistische maatregelen treffen. Toch? Maar in dit geval zou ik gewoon mijn volk toespreken. Ik zou proberen en zoveel als mogelijk. Kijk, we zitten met een bevolking. Niet ik heb het gezegd. De cijfers zijn er bij het Algemeen Bureau voor de Statistiek. Dat ongeveer 70% van de Surinaamse, 70 tot 80% van de Surinaamse bevolking laaggeletterd of laag opgeleid is. Dus ik zou zoveel als mogelijk proberen om in alle talen en dialecten die daar gesproken wordt in Suriname, die informatie proberen te verspreiden hoe en wat we moeten doen. Ja toch, want kijk, hier in Nederland betalen we belasting, maar je ziet het geld komt terug. Heb je ooit hier kapotte wegen gezien?
Ja? Hoe vaak worden die wegen hier niet geasfalteerd, gerehabiliteerd? Het geld komt wel ten goede. Toch, we moeten het volk ook gaan leren dat we uiteindelijk gaan moeten betalen voor bepaalde zaken. We gaan moeten betalen. Iets zoals vuilophaal. Kijk, mensen gaan me kwalijk nemen als ik dit zeg. Maar vuilophaal, uiteindelijk moeten we ook gewoon gaan betalen voor vuilophaal. Maar aan de andere kant moet de regering ook maatregelen beginnen te treffen hoe we aan afvalscheiding gaan doen. Plastic bij plastic. Laten we denken aan het model van statiegeld. Die hebben we hier ook in Europa. Toch plastic bij plastic, organisch materiaal en onorganisch materiaal. Sorry, mijn verontschuldigingen. Toch onorganisch materiaal. We moeten afvalscheiding gaan doen. We moeten meer gaan recyclen. Laten we kijken naar de aluminium. Wat kunnen we doen met de aluminium blikjes? Denk maar aan de bruine bonenblikjes, de doperwtenblikken, de maïskorrelblikjes. Wat kunnen we doen met ons glas? Die potjes bruine bonen, die potjes jam, die potjes chocopasta. Wat kunnen we doen met al die glazen potjes? Toch, we moeten ook daaraan gaan werken. We moeten nu in feite, dus we moeten innovatief te werk gaan. In feite, dat is ik zou graag een regering willen hebben in Suriname willen zien zitten. Toch, die echt innovatief te werk gaat. Die echt denkt aan een 20-jarig plan. Een minimaal een 20-jarig plan en een 5-jarig plan. Wat is het verschil? Dus, toen Bouterse er zat als president, kabinet Bouterse, om het zo te zeggen. Wat is het verschil tussen dit kabinet, dus Santokki Brunswijk, en van Bouterse toen de tijd? Is er een verschil dat want ik wil kijken, waar ging het eigenlijk, waar gaat het fout? Want er komt geld het land in, dan staat zo met olie. Money komt binnen, dan maar je stort money op een rekening. Er komt geld ergens vandaan, er komt geld binnen. Hetzelfde geld kwam ook binnen bij Bouterse toen tot tijd. Is er iets wat je kan zeggen, daar is meer geld binnengekomen bij bijvoorbeeld IMF bij Kom. Er is geld binnengekomen. Bouterse heb ik gezegd, dat die. Toch, Bouterse bedrijf konden. Toch werden salarissen betaald. De straat die bij Mickey toe en noem maar op. En hier is IMF erbij gekomen. Is er ergens een verschil dat toch, hoe zie je dat? Inflatie komt morgen, money komt. Je mensen verdienen minder, ze komen niet uit. Wat is het verschil ergens? Is er een verschil? Kijk, laten we alvast beginnen te kijken naar de knelpunten. We hadden toen dezezelfde president, hij was toen oppositieleider. Toen, ja toch, hij was een tegenpool van de toenmalige president Bouterse. Hij was een concurrent. En bij zijn aantreden heeft hij gezegd, al onze inkomen van onze natural resources zijn natuurlijke hulpbronnen, zijn allemaal als onderpand gezet ergens. Er is eenzelfde politieke leider, Gregory Rusland, momenteel, die zit te schreeuwen van, hij is nu gestapt uit de coalitie, toch? Maar ik zat toen nog ik was toen nog in Suriname, toch? Ik weet niet als ik nog op de Anton de Kom Universiteit zat of niet. Maar toen had hij gezegd dat men de Brokopondo stuwdam zou zetten als onderpand. Is de grootste leugen die ik ooit heb gehoord in mijn leven. Dat iemand een stuwdam zou zetten als onderpand bij Oppenheimer. Dezezelfde Gregory Rusland was het toen. Toen was hij ook in de oppositie. De oppositie heeft toen het volk op allerlei manieren negatief beïnvloed, gebrainwashed op een negatieve manier om zetelwinst binnen te halen, maar uiteindelijk zijn ze aan de macht gekomen en wat zie je? Hun capaciteit, hun denkcapaciteit, hun visie, hun denkcapaciteit, hun visie is nihil. Ja toch, hun daadkracht is nihil. Want nu zie je, de president zegt, Bouterse heeft hem geroepen om eerder over te nemen. Ja toch, om eerder over te nemen in juli, want hij kon geen salarissen betalen. Hij zegt, al onze dingen zijn verpand. Al onze inkomsten zijn verpand. Maar wat blijkt later? Staatsolie stort weet ik veel hoeveel miljoen voor de regering. Je hebt geen enkele schuld afgelost. Als president zit je al 5 jaar, je zit straks 5 jaren, toch? Je bent 5 jaar lang bezig geweest met het herschikken van schulden. Dat wil zeggen, je betaalt niet. Je bent nog steeds rond de onderhandelingstafel om te onderhandelen, om te kijken hoe en wat we kunnen doen allemaal, toch? Hoe we de schulden kunnen aflossen. De schuldherschikking. 5 jaar lang ongeveer ben je mee bezig. Je hebt niets afgelost. Je krijgt geld van IMF. Je krijgt geld van Staatsolie. Je krijgt geld van Grasalco. Je krijgt geld van weet ik veel wie nog meer.
toch? Maar wat doe je? Wat doe je? En toch is de inflatie zo hoog. Toch kan je de koers niet stabiel houden. Toch kan je niet proberen te interveneren op de markt. Het lukt gewoon niet. Maar bij Bouterse ging het wel. Toch? En weet je waarom het bij Bouterse wel ging? Bouterse had een visie. Bouterse had een plan. Bouterse had een milieuplan. Bouterse had in een heleboel wijken, een heleboel dorpen had hij verbrandingsovens opgezet. Wat is er gebeurd met alle verbrandingsovens? Ik zeg eerder, neem een lening om infrastructurele projecten uit te voeren, om ontwikkeling te brengen, dan dat je een lening zou nemen om salarissen uit te betalen. Want een lening nemen om een lening te betalen is niet wijs, is niet slim. Toch? Maar deze man, deze president of dit beleid van deze president is echt different. Het is echt anders. Bij Bouterse was het meer een sociale regering, waar een linkse regering, communistische regering. Toch, maar deze man is een kapitalistische regering. Dus voor hem maakt het niet uit hoe of wat als het volk nou aan het kraperen is, als het ware. Maar we kijken gewoon naar onze belangen en we moeten belangen veilig stellen. Dus ja, om het zo uit te drukken, dat is het verschil. In grote lijnen. Maar IMF zegt dat het goed gaat met Suriname. IMF zegt, oké, we gaan je geld leveren, want ik zie dat je aan je dingen werkt. Klopt dat? Kijk, IMF zegt dat het goed gaat met Suriname. Ik wil IMF niet negatief bekladden. Maar tot zover ik weet, tot zover ik mijn onderzoek heb gedaan als econoom, ik lees veel. Ik hou ervan om economisch nieuws te lezen. Ik kijk wat er gebeurt in de wereld, toch? En om eerlijk te zijn, heb je ooit een land gezien die steun heeft gekregen van IMF en het later toch goed is gekomen met het land? Nooit meer. Sowieso gaat het IMF zeggen van kijk, het gaat goed met je land. Ja, we hebben olie. We hebben een oliebron ontdekt. We hebben blok 58 of 54, weet ik veel welk blok. We hebben olie, we hebben goud. Sowieso gaat het IMF zeggen, toch, het gaat goed met het land. Want we weten niet wat deze regering heeft gezet als onderpand bij het IMF. Want niemand gaat je geld geven gewoon. Nergens in de wereld is er gratis geld te halen ergens. Dus ja, om het zo uit te drukken. Je hoort ook van blok 58 dat het al onderpand is. Klopt dat? Weet je er iets van? Ja, we hadden dat gelezen dat de inkomsten van blok 58 voorlopig gaan uitblijven. Want dat blok is al als onderpand gezet ergens. Dus ja, we zullen wel zien uiteindelijk. Wanneer zal het volk van Suriname iets merken? Zullen wij dat nog meemaken dat het beter zal gaan? Ik ben jong. Ik hoop dat ik het wel tenminste op mijn oude dag kan zien. Toch voordat ik mijn ogen sluit, dat het eens wel goed zal komen met Suriname. Dat we echt leiders hebben die echt het gevoel van vaderlandse liefde, nationalisme, patronage, dat ze het in hun gaan hebben om te kunnen zeggen van hey, weet je, we kiezen voor Suriname en we willen het land opbouwen, want het gaat gewoon niet goed. Het gaat gewoon niet goed in het land. Dus al die miljarden, die 2028, komen zoveel vaten olie boven water. Ruw olie, raffinaderij, die miljarden tori. Ja, miljarden. Maar wanneer gaat Suriname iets van merken? Kijk, we moeten leiders hebben die minder gaan denken aan hunzelf. We moeten echt leiders hebben, die echt eerlijk zijn, die oprecht zijn. En zolang er niet wordt gewerkt, zolang er niet wordt gesleuteld aan onze wetten, aan onze wetgeving, dat er wetten gemaakt worden om corruptie echt grondig aan te pakken, zal ik ook geen geloof hebben in geen enkele politieke partij of politieke leider of welke regering dan ook. Let wel, ik praat daar nu niet als een iemand met een politieke kleur. Ik praat neutraal. Ik praat vanuit een bepaalde professionaliteit, een bepaalde invalshoek. Zolang we geen leiders hebben die niet meer gaan denken, die gewoon daar gaan zitten voor het land en volk, toch? Die gaan zeggen van, hey, kijk, ik gun je als politieke leider als je daar gaat zitten. Het land gaat goed, we hebben het goed, het gaat beter. Dan gun ik je om te zeggen, je hebt een salarisverhoging, je mag een salarisverhoging nemen. Maar je denkt eerst aan jezelf. En wanneer je aan jezelf hebt gedacht, dan pas ga je kijken wat je nog kan doen voor de bevolking.
Oké, maar dan kijk ik gewoon even naar onze buren kijken. Hè? Ooit was Guyana zo arm, armer dan Suriname, dacht ik zelf. Dan bedoel ik dat de mensen vanuit Guyana kwamen naar Suriname om werk in Suriname te zoeken. Nee, hoe gaat het eigenlijk, ik weet niet als je het weet hoor, maar hoe gaat het eigenlijk nu in Guyana? Want Guyana heeft een olie. Kijk, hoe gaat het daar? Kunnen we een voorbeeld nemen of zeg je van... Kijk, we kunnen een voorbeeld nemen in Guyana. Sorry dat ik u moet onderbreken. We kunnen een voorbeeld nemen van ons buurland Guyana. Omdat, kijk, Guyana doet heel veel infrastructurele projecten. Omdat Guyana had ook een grote achterstand wat betreft infrastructuur. Hun wegen waren slecht, maar waren wel breed genoeg. Toch? Guyana heeft gezegd, of de president heeft toen aangegeven van luister, om een land tot ontwikkeling te brengen moet je alvast werken aan infrastructurele projecten. Dus de infrastructuur moet alvast goed zijn. Onze wegen moeten goed begaanbaar zijn, want we moeten niet te lang over de weg gaan met onze vracht en onze dingen vanuit de haven. Toch? Alles moet goed begaanbaar zijn. Er moet een bepaalde veiligheid zijn, een verkeersveiligheid. De wegen moeten verbreed zijn. Er moeten smart verkeerslichten geplaatst worden. Toch? Er is geïnvesteerd. Dan mag je zeggen het zijn populistische projecten, toch? Maar er wordt geïnvesteerd. Vroeg of laat zal Guyana de vruchten van plukken. Vroeger kwamen Guyanezen uit Guyana om te komen werken in Suriname, toch? Maar omgekeerd, nu vertrekken een heleboel Surinamers naar Guyana om te gaan studeren, toch? Om te gaan werken, toch? Want ja, het gaat gewoon beter daar. Kijk, vroeger was één Surinaamse dollar was volgens mij 50 Guyanese dollars. Maar volgens mij is één Surinaamse dollar is nu volgens mij 12 Guyanese dollars. Dat wil zeggen, de Guyanese munteenheid is geapprecieerd, toch? En onze Surinaamse munt is gedevalueerd. Dat wil zeggen, onze munt daalt gewoon verder in waarde. Het is echt niet fijn om te zien. Het is echt negatief. Zeer negatief, want ik bedoel, waar ter wereld kan je SRD omwisselen? Ik denk nergens, maar misschien in Guyana, alleen bij de grens. Als je daar bent bij Baktrak, wanneer je de oversteek zou doen vanuit Moussenkreek naar Zoutdrain. Of... Dus zeg maar, je komt naar Nederland met SRD, wat kan je ermee kopen? Kan je het ergens inwisselen? Nee, ik denk het niet. Nee, dat hebben we nooit meegemaakt. Oké. Misschien ooit zal het wel zo zijn dat het weer de waarde zal hebben, dat men het ook zou willen hebben. Let wel, we doen dit niet, tenminste ik doe dit niet om Suriname negatief te bekladden. Ik doe het echt wel omdat ik een signaal wil geven richting de regering en richting onze toekomstige politieke leiders en onze leiders die ook nu aan de macht zijn van Kokenki als systeem, laat het echt wel anders gaan. Begrijp je me? Er moet echt aan de bel getrokken worden. Begin te investeren in het onderwijssysteem. Onderwijs is de basis. Onderwijs is de basis voor successen later in een land. Dus doe wat je moet doen als regering. Doe wat je verplicht bent om te doen en dan geloof me, het wordt zeker wel beloond. Wat ik niet meer. Kijk, Suriname is zo rijk aan goud. Goud, hoe laat je het nou? Goud. Als je goudreserve hebt, goud in kas, dan heb je valuta, heb je geld, heb je money. Hier in Nederland weet je hoeveel miljarden staan van goud, weet ik veel. Maar mijn vraag is, waar is het goud van Suriname eigenlijk? Want Suriname is zo rijk aan goud. Waar is het goud? Kijk, als je alvast kijkt naar ons binnenland, de poknokkers, de illegale goudzoekers, we weten allemaal er is een goudkoorts in Suriname is. En illegale dingen die daar gebeuren zijn illegale Brazilianen in ons achterland die onze goud aan het winnen zijn. Toch, laten we dat beginnen te ordenen. Laat er structuur beginnen te komen. Laten we het beleid echt serieus aanpakken. Onze vicepresident is ook een van de mensen die zich bezighoudt. Hij is geen onbekende binnen de goudsector. Toch, laten we al dit soort dingen aanpakken als regering. Ga het geld halen waar het geld te halen valt. Als je het geld gaat halen waar het geld te halen is, geloof me, zal het zeker goed komen met het land. Niet bij de arme verpleegkundigen, bij de arme ambtenaren, niet bij de arme docenten en de arme leerkrachten. Toch is het geld te halen. Nee, als we met ons fiscaal systeem beginnen
te werken. We beginnen zoveel als mogelijk belastingen in te voeren. En aan de andere kant gaan we ook subsidies of toeslagen beginnen in te voeren. Dan zie je dat er een bepaalde balans is. Dan ga je ook zien dat het anders zal gaan met Suriname. Dat het beter zal worden. We zullen het niet in één keer opmerken, maar binnen een kwestie van 2 tot 5, 6, 7 jaar en meer. Als het geld echt daadwerkelijk weer wordt gebruikt waarvoor het wordt geïnd, dan zullen we het verschil ervan wel merken. Suriname, een land met veel mogelijkheden qua toerisme, zeg maar, op het gebied van, ja. Trouwens, er is een nieuwe luchthaven geopend. Heb je het meegekregen? Ja, ik heb het gezien, een luchthaven. Ja. Bevorderlijk voor het land? Inkomsten? Ik zou niet, ik betwijfel het als het land echt wel ten goede komt. Want het zou dan wel makkelijk zijn nu als iedereen nu een luchthaven kan openen, gewoon in Suriname. Ik kom met wat investeerders vanuit Nederland naar Suriname. Ik zeg, we willen hier een luchthaven openen. Dus ja, het moet echt wel het land ten goede komen, vind ik. Ik heb er geen moeite mee als het particulier initiatief is. Maar als je je belastingen op tijd betaalt, als je je belastingplichtingen op tijd voldoet, dan denk ik wel dat het land ten goede zal komen. Want nu, de president die was bij de opening, hè, die zei, ja, heel goed, prachtig voor het land. Meerwaarde, daar zoek ik naar. De meerwaarde, ze hebben gezegd, het is voor de olieboorplatform om te vliegen vanuit de olieboorplatform, want het is aangelegd in de kustvlakte, bla bla bla. Toch, maar we zullen het wel merken, we zullen het wel zien, want ik zeg je eerlijk, ik zie geen meerwaarde voor het land. Zolang het particulier initiatief is, in Suriname heeft particulier initiatief geen meerwaarde voor het land. Omdat er niet daadwerkelijk de controle is en het controlemechanisme is uitgehold om erop te kunnen toe te zien dat er wel inderdaad wordt voldaan aan de belastingverplichtingen. Ja. Oké. Waar ik naartoe wil is valuta in het land. Elke dag gaan de vliegtuigen naar Suriname. Mensen komen met valuta's, euro's. Je had het over toerisme. Kijk, als wij bijvoorbeeld naar Suriname willen gaan, moeten we minimaal 1200 euro hebben neergeteld voor een vliegticket naar Suriname. Het is helemaal niet aantrekkelijk. Voor datzelfde bedrag kunnen we even goed gaan naar een eiland, naar Spanje. We kunnen bijvoorbeeld gaan naar Spanje. We blijven in een hotel. Die ticket is zo duur. De prijzen zijn ook zo duur. Het is ook nog zo lang vliegen, 9 uur en 30 minuten. Toch? En alles is zo duur. Het is helemaal niet aantrekkelijk. We vragen onszelf af waarom. Als je toerisme wilt, kijk, het is altijd mooi. We hebben een mooie jungle, we hebben een mooie flora en fauna, ecosysteem. Toch is allemaal prachtig, maar dat wat toeristen echt willen hebben zijn leuke stranden. Het zou niet slecht zijn. We hebben geen stranden, maar we kunnen wel kunstmatige stranden aanleggen. Het zou niet slecht zijn als een kunstmatige strand wordt aangelegd en gemaakt. Maar er wordt niet gedacht nagedacht in termen van een bepaalde visie. Nee, we denken echt wel dat een waterval, een soela, een stroomversnelling of wat het ook mag zijn, dat alleen te maken heeft met toerisme. Nee, want hoe toeristvriendelijk zijn we als land? Hoe moeilijk is het niet om te betalen met een creditcard daar in Suriname? Hoe moeilijk is het niet om te pinnen met je buitenlandse betaalpas, niet in Suriname? Het zijn allemaal factoren die toerisme heel erg onaantrekkelijk maken. Je komt daar aan, sorry om het zo te zeggen, men is zo onvriendelijk daar in Suriname. Men is niet bepaald, je ziet de statistieken, je ziet reviews van toeristen die daar zijn gegaan. Anderen hebben goede reviews, anderen hebben minder goede reviews. Men is gewoon niet gastvrij, men is niet gewoon vriendelijk toe naar jou als toerist. Toch? En dat men je een thuisgevoel geeft, men is zo onbeschoft. Maar je kan de mensen ook niet kwalijk nemen, want ja, ze zijn gestrest. Je werkt zo hard voor een habbekraps. Dus ja, wat verwacht je anders? Jammer. Scholing. Ja, kijk, scholing, hoeveel wordt er geïnvesteerd in ons onderwijs door deze regering? Hoeveel wordt er geïnvesteerd? We hebben een arrogante minister die denkt echt dat professor zijn een titel is. Professor zijn is geen titel.
Professor zijn professor zijn betekent je bent hoofddocent op de universiteit en geen professor van titel. Begrijp je me? Dus er is wat anders. Als professor moet je elk jaar je laten bijscholen, moet je laten updaten zodat je up-to-date bent. Dus ja, als professor had je beter moeten weten. En ik zeg het gewoon toe, we zijn zo arrogant daar in Suriname. We denken echt wel van... De meeste leiders van ons zijn echt arrogant. Geloof me. Als zet je arrogantie, put it aside. En geloof me, het komt wel. Ga je zien dat er ruimte gaat zijn voor nieuwe technologieën, voor innovatie. Maar dat, ja, het gaat voor nu wegblijven. Nou, dus als ik zo kijk naar de afgelopen 4 jaren, de verkiezingen komen eraan, 5 jaar nu bijna alweer. Het verschil begin-eind. Wat zeg jij? Hij is blijven haken, hij is blijven steken, hij is blijven hangen. Het is niet voor goed gegaan. Dus tijd voor verandering? Nou, ik denk dat het tijd is voor verandering. Kijk, ik gun een andere regering. Ik gun een andere regering. En als er ook een andere regering komt en die doet het ook niet goed, mogen ze ook naar huis gestuurd worden. Maar er is echt wel tijd voor verandering. Deze regering, sorry, maar die regering had het beter kunnen doen. Geloof me. Fiscaal beleid, slecht. Monetair beleid, slecht. Monetair beleid, fiscaal beleid, heel erg slecht. Criminaliteit, ach, het zijn dingen, we hoeven het niet aan te kaarten, we hoeven er niet over te hebben. De nieuwsberichten zijn er, de cijfers zijn er, de statistieken, die kan je altijd weer terug gaan zoeken. Is er iets waarop ik de regering, waarop ik kan zeggen dat er... Kijk, ik keek naar iets van de president 2 dagen geleden, of gisteren nog. Waar de president zegt dat ingaande vandaag dat je digitale uittreksel kon kopen of zo nog. Van weet ik veel wie heet die plek in Suriname? CBB. Van CBB dat je een digitaal uittreksel kan uploaden, waar die downloaden. Waar die man heeft aangegeven dat je niet bij een loket hoeft te gaan staan om te zien hoe ambtenaren per ambtenaar in jouw brede. Dat wil zeggen, jij geeft toe als president dat jouw ambtenaren daar niet capabel genoeg zijn, niet in staat genoeg zijn, om het systeem daar aan te pakken. Dat ze ook niet vriendelijk genoeg zijn. Dus dat wil zeggen, je geeft toe. Toch? En ja... Ik vind het allemaal jammer. Ik heb het gelezen. Vanaf maandag digitaal uittreksel beschikbaar. CBB-bezoek verleden tijd. Precies. En die man heeft aangegeven dat je niet hoeft te gaan dat je ambtenaar in jouw brede. Dat wil zeggen, president, je geeft toch aan dat jouw ambtenaren daar niet capabel genoeg zijn. Maar ja. Maar, Miluko, nog even hoor. Want ik denk aan een paar dingen. We hebben vaak gesproken over dingen. We zeiden altijd, noem 1 ding wat deze president gedaan heeft. Noem 1 ding. Nooit hoe dat... Oké, dat heeft hij gedaan, dat heeft hij gedaan. Nu heeft hij wel iets gedaan. Er is een brug gebouwd van 9,3 miljoen. Kijk, er is een brug gebouwd van... Dus hij heeft iets gedaan. Hij heeft iets gedaan. Er is een brug gebouwd. Hij heeft iets gedaan. Niet zijn eigen plan. En het is nog steeds het plan van de vorige regering. Toch, er is een brug gebouwd van 9,3 miljoen. Maar ook achteraf zie je dat er heel veel fraude en corruptie, mogelijke fraude en corruptie heeft plaatsgevonden. Want een of ander aannemingsbedrijf bij Italië had zich ook ingeschreven voor een openbare aanbesteding. En ze waren goedkoper dan de rest en ze hebben die gunning niet gehad. Oh ja? Terwijl een ander bedrijf die gunning wel heeft gehad. Dat is terwijl die duurder waren. En bij Italië heeft inmiddels de IDB, want zij financieren het project. Ze hebben de IDB een brief geschreven. En we zien wel, de rechter heeft momenteel de regering nu ook verboden om infrastructurele projecten aan te passen en uit te besteden. Want er vindt mogelijke corruptie plaats of mogelijke frauduleuze handelingen. Het moet nog onderzocht worden. Ik zeg mogelijke, want het moet nog bewezen kunnen worden. Ja. Toch? Maar het zijn allemaal, het is weer een duik. Dan is die brug is nog geen 1 uur in opengesteld. Het is nog niet eens opengesteld en er is al een scheur van links naar rechts. En men wil ons op welke wijze dan ook, als je nou betrokken was bij de bouw van de Weidenbosbrug, welke brug dan ook, kan me geen ene malle moer schelen. Toch? Maar
hier in Nederland heb ik nog nooit gezien dat er een weg wordt opgeleverd en voordat er auto's eroverheen zijn gaan rijden, toch dat hij al een scheur heeft in de volle breedte van de weg. Wil je me komen uitleggen over een open joint, een gesloten joint, weet ik veel wat nog meer. Kijk, ja, ik weet niet. Ik ben geen bouw- en civiel technicus. Ik ben een econoom. Maar ik heb wel heel veel gelezen over dat soort dingen. Ik kijk ook heel vaak naar dat soort filmpjes op YouTube vooral. Kijk ik, want ik wil altijd weten hoe is de Maastunnel gebouwd? Hoe is de Benelux-tunnel gebouwd? Kijk bij het Terbrechtseplein momenteel toch? Terbrechtseplein is welke A-weg? Welke snelweg is het? A27. Ja toch, zoiets of A20. Toch, A20 wordt er gebouwd, toch bij het Terbrechtseplein. Stel je voor dat het Terbrechtseplein wordt opgeleverd. En bij opening is er een scheur van links naar rechts. En het gaat gewoon door. En je kan me uitleggen, het gaat om een gesloten joint die jullie met beton hebben dichtgemaakt, waardoor het is gaan scheuren, maar er is niets aan de hand. Ja. Ja, klinkt raar. Het klinkt raar. Je hebt liever iets, ik zie liever iets dat zonder scheuren, laat ik het zo zeggen. Precies, het geeft een rustgevend gevoel wanneer ik iets zie zonder scheuren. Want hier in Nederland, het hele land is gebouwd op bruggen. En ja, er wordt blijkbaar niet meer over gesproken, maar we zullen in de toekomst zien als die scheur echt wel zo erg was of als er helemaal niets aan de hand was. Ik denk dat een scheur moet je alert op zijn en denken van hé, een scheur. Omdat een scheur... Hier hebben we dijken, hè? Ja. Weet je hoe elke dag lopen mensen langs de dijk om te kijken als er een scheur is. Want als er een scheur is, dan maakt die fictief een scheur. Precies. Want dat dijk opbroken. Precies, en een scheur, zolang iets aan het scheuren is, kan in verschillende richtingen opscheuren. Dus ja, ik weet niet wat men me wil komen uitleggen of wat niet, maar ja, voor mij is het allemaal gebakken lucht. Maar ik lees ook iets, politie, OW en districtscommissarissen ontvangen miljoenen investeringen in wagenpark. Heb je dat ook meegekregen? Nou kijk, het zijn allemaal leuke dingen, allemaal fijn om te weten. Districtscommissarissen, dat heeft de vorige regering ook gedaan, bijvoorbeeld dat ze nieuwe wagens krijgen. Maar worden die dingen uiteindelijk wel ingezet? Als je de politie belt, je mag 300 voertuigen hebben, maar als de politie geen benzine genoeg heeft of optimale beschikking heeft tot brandstof, toch om uit te rijden, ja, hoe verder? Hoe verder? Het probleem is groot. Ik denk dat men zegt verandering begint bij jezelf. Ik denk dat wij bij onszelf moeten beginnen als we echt verandering willen hebben. Kijk naar verkiezing komt eraan. Propaganda wordt gemaakt. Hoe zie je dat? NDP, ABOP, VHP. Je ziet, er zijn toch mensen die geloven dat deze man het goed heeft gedaan. Want als je kijkt naar zijn achterban, hebben die mensen het goed? Zien ze dat ze het beter hebben dan de vorige regering? Zien zij iets wat wij niet zien? Nou, ik zou zeggen, het is iedereen's, ja, het is hun voorkeur, het is hun recht, ik ga niet zeggen hun plicht. Als je vindt dat de VHP het goed heeft gedaan, dat de ABOP het goed voor jou heeft gedaan, het is jouw mening telt ook, toch? Maar ik heb ook mijn mening daarover, toch? En als ik de regering een cijfer moet geven, zou ik de regering een 4 geven. Zou de regering eerlijk gezegd een 4 geven. En omdat ik zie geen verandering. En wij hebben, niet te vergeten, wij hebben een helikopterview. We zijn niet in het land, dus wij kijken van bovenuit naar beneden van wat gebeurt er daar. Toch, dus we bekijken de zaken anders. Toch, zij niet. En sowieso weten we het ook dat een partij die aan de macht is en je mensen ziet lopen over straat en de partij proberen te promoten. Het is makkelijk om mensen te betalen om te kunnen zeggen van hé, kijk, pak een 2000 euro of een weet ik veel, 2000 SRD. Ja. Ga een beetje lopen door de straten, ga wat vlaggen verdelen enzovoort. Hey, even out of the box. Even een vraag, want vorige keer zag ik een filmpje van een mevrouw. De zoon is overleden. Die kwam helemaal uit Nigeria, moest naar de stad. En ze belde de dokter. En dan moet je het idee, want... Ik weet niet, heb je het gezien? Nee, ik heb het niet gezien. Ja, je hebt het niet gezien. Nou, dat kon ik maar doen. Want als je het hebt gezien, dan... Maar
Ik zou willen dat deze dingen verleden tijd waren. Dat is mij deden voor Lolo Sani in het ziekenhuis. Dus vandaar dat ik vroeg van had je het gezien. Want het ging om een vrouw, gaat viraal. Om een vrouw uit Nigeria of Wageningen. Die was naar het ziekenhuis daar geweest. En het ziekenhuis daar zei die jongen moet met spoed naar het ziekenhuis in Paramaribo. En als je met spoed naar Paramaribo gaat, dan wil je dat iemand gezien wordt. Maar die jongen werd niet gezien. En de volgende was die jongen dood. De jongen had pijn, hij mocht geen water drinken, noem maar op. En het gaat viraal. Dus nu ben ik een Kadisha-film dat die. Maar goed, laten we hopen dat het verleden tijd is dat mensen die naar het ziekenhuis gaan, als ze hulp nodig hebben, dat ze hulp krijgen. Hulp zoals hulp bedoeld is. Niet dat je hoort dat je de volgende dag gezien zal worden. Nee, dat moet niet zo zijn. Goed. Is er nog iets wat je te melden hebt? Is er nog iets wat je zegt, jongen, dat wil ik nog even ter oren brengen? Ik heb voor nu nog niet echt iets die ik ter oren wil brengen. Ik wil wel meegeven dat de verkiezingen, we zijn onderweg naar de verkiezingen, toch? Laten we het hoofd zoveel als mogelijk cool houden. Als jij wil stemmen voor de VAP, je mag. Als je wil stemmen voor de ABOP, je mag. Als je wil stemmen voor de VAP, je mag. Het zijn nog steeds algemene, vrije en geheime verkiezingen, toch? Het is jouw recht, toch, om te stemmen. Toch? Maar hou het geordend, laat het in vrede gebeuren, dit alles. Toch? Maar ik zou wel zeggen, stem bewust en weet voor wie je stemt. Kies voor leiders die het land in het verleden hebben opgebouwd, die moeite hebben gedaan. Kies voor een partij. Kies nogmaals voor een partij die weet welke richting ze willen opgaan met het land. Geen partij die kiest voor etnische verdeeldheid. Geen partij die kiest voor partijpolitiek en persoonlijk belang. Nee, kies voor een regering die gaat voor algemeen belang of volksbelang. Dat is wat ik nog wil meegeven. Zo is dat helemaal. Iedereen heeft een stemrecht. Dus boven de 18 jaar. Ja. 18 jaar en ouder geloof ik. Ja. Dan mag je stemmen. Nou, stem bewust. Weet waarvoor je gaat stemmen. Want het gaat om de toekomst van jou en natuurlijk je kinderen straks allemaal. Goed mensen, dit was het ook alweer voor vandaag. Met Beta in de studio. Beta, was aan ik hoor. Eten met Beta. Wanneer gaan we weer, dat is ook iets wat je doet hè. Ja, kijk, ik denk dat we misschien ook kunnen misschien in het weekend kunnen we koken, hè? Ja, mensen, Beta heeft het een beetje druk, want Beta naar meester. Ja, toch? Ik geef les, dus ja. Beta. Goed, mensen, je ziet het Beta hier in de studio. Beta geeft ook les economie bij, want en wiskunde. Oh, wiskunde ook, ne? Ja. Oké, je ziet het. Beta doet zijn best hier in Nederland ook. En natuurlijk, we zijn blij en trots dat er iemand is hier die zijn kennis verdeelt. Ja, toch meegeeft wat hij weet. Tuurlijk. Mooi zo, Beta. Goed, mensen, dit was het ook alweer voor vandaag. En ik zou zeggen, blijf afgestemd op Kulturu TV, speciaal voor jou natuurlijk. En voor iedereen. Maar belangrijk is dat je blijft subscriben en liken. Like het en deel het en noem maar op. Want we doen het voor jullie allemaal. We zijn trots op jullie. Blijf vechten voor land en volk. En hou het lekker, hou het rustig. Blijf gezond vooral. En we zeggen tot een volgende keer hier op Kulturu TV. Speciaal voor jou. Ja. Taboe. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man,
maar de man is veilig zijn. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatfeest. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatfeest. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.kulturu.com for the generation them.